naaste familie, vrienden en kennis. Dit jaar hebben we besloten om een serene nieuwjaarsboodschap te brengen. Het was een jaar vol afwisseling. Alweer met goede, maar ook minder goede belevenissen. Vooral de laatste maanden waren heftig. Goede vrienden en kennissen hebben ons verlaten. De ene dag zit je nog volop in het plezier en een paar dagen nadien krijg je een ongelooflijk telefoontje dat een van je vriendinnen er niet meer is. Dan staat de wereld eventjes stil. Een paar maanden later krijgen we opnieuw een onheilspellende boodschap. Een goede vriendin, 52 jaar, is ook niet meer onder ons. En dan wordt het gaza. En alsof dat nog niet genoeg is, krijgen we ook nog te horen dat de man van een goede vriendin de strijd verloren heeft tegen een vreselijke ziekte. Speciaal voor Chris, Kevin, Peter, Pietrian, Willemien, Helene, Fanny en de kinderen, als ook voor de rest van de familie. Onze innige deelneming in het zware verlies en verdriet die jullie moeten dragen. Zijn er ook nog leuke momenten geweest in 2017? Uiteraard, we hebben meer een sleur uitgekocht. Een caravanne, met andere woorden. En we zijn er dit jaar mee naar Spanje getrokken. En het is een leuke periode als je op verlof gaat buiten het seizoen. Geen drukte, heel veel rust en vooral veel dorst. Ja, dorst. Poitje heeft de tijd van zijn leven beleefd in Spanje. Maar de zee was toch iets raars voor hem. Ondertussen is onze beer al 18 maanden en hij doet dat supergoed op school. Ook het samen zijn met de familie is altijd dikke fun. Dat bewijzen de volgende stukjes. Voor de rest wensen we iedereen een zalig kerstfeest. Een liefdevol en gezond. En gelukkig 2018. Happy New Year. Happy New Year. En ook de groetjes van Paai. Paaitje, kom een keer wel. Kom een keer niet. Ja, santé. Santé, vriendje. Santé, vriendje. Ja, kijk het ook. Kijk. Ja. Wat is dat? Daar. Wat is dat dan? Kijk. Kijk het door. Ja. Flink, ja. Dat is het. Special.